Alsof het goudzoekers waren, zo stortten zich op het Scheveningse strand enige tientallen jongens en meisjes ter aarde toen het beginsignaal was gegeven voor een zandbouwwedstrijd, waarvan de winnaars in Frankrijk zouden mogen deelnemen aan een internationale ontmoeting. De meeste mannelijke kandidaten ontpopten zich als aanstaande architecten, hetgeen overigens verband hield met de opdracht een bekend gebouw te maken. Er bleken ook waterbouwkundigen onder de deelnemers te zijn, jongens die voorkomen wilden dat de werkstukken als los zand aan elkaar zouden hangen. Dat een reis naar Frankrijk voor de meesten wel een luchtkasteel zou blijven, deed niets af aan de ijver waarmee ze werkten. Onder de meisjes waren er die een bekend standbeeld als motief hadden gekozen. En hun kunstzinnige vaardigheid oogste veel bewondering. Zelfs van uitheemse toeschouwers die hier het geluk zochten. Zoals één meisje met Bartje deed. Voor de vijfhoofdige jury was de beslissing niet eenvoudig, omdat de kwaliteit van de zandbouwwerken over het algemeen zeer goed was. Bij de 14-jarigen won tenslotte Marijke Molenaar met het gebouw van de Hoge Raad. Bij de 12-jarigen Jan-Willem Holten uit Leidschendam en bij de 13-jarigen Frans Houkes met Zadkiens Rotterdamse beeld Verwoeste Stad.